Ga niet zitten. Op je billetjes, hè? Op je billetjes zitten, anders ga je vallen. Ga eens op je billetjes. Ga eens op je billetjes, Kiersie. Uh-oh. Dit is heel hard. Pas op hoor, als je naar beneden komt, liggen naar beneden. Woe. 2. Zo, Kiersie. Zo, dat is echt zo. Oeh. Oeh. Lopen, lopen. Lopen, lopen. Ga ik helpen? Laatste twee. Ja. Lopen, lopen. Lopen, lopen. Ja. Op je billetjes. Kiersje, op je billetjes naar beneden. Op je billetjes. Ik kan er met staan. Ja, ze kan hem wel staan. Je kan niet met staan glijden. Nee, met staan moet je niet glijden, nee. Ga eens op je billetjes. We zijn nog groot, waar kan het dus al?